Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Oh, een mooi sweetie, nice. Odi, meer bali komt vanuit het studio voor associé. Het heb na mooi sweetie die de woko ja zo. Die de woko voor 4 Augustus. Voor Dave item voor Bakayali. Mide also tide en bala verde also tide voor do akinta kinangayu. Lees ik van mi Gwendy, alla lees te mi te kepesi. Dan we zijn de speciale odi aan elkaar kitigi samaye. Even taking zo mi begin aan de sama di lasi wan lobby wan voeding. Anato bi sama fa ma zolang hij lasi wan lobby wan fi vooral we denken de wan jelasi libi dan corona ja zo. Ala day we tele corona dode even abia bung aynya mundi pasa today baka makanda no sama belas libi dati mi briti fi wel en ala de day ja so sama ilas libi dus de dati e weli miati fugadu want ala lasi na wan hebi ala sama di gosibi fugu na wan hebi en ook toe wan collega voor mij, ex-collega voor mij, die gaan in Bijwoko naar Wanta Mediahuizen, die kan je onder het ministerie voor regionale ontwikkeling. Hoe je taki of niet kiezen via taki akong lasi libi. Me winsi alla den familie kakiti en de laatste tijd ook toe Bijwoko in een kapsalon samen naar je sisa. En ook toen ik begrijp dat ik aan missie zo bij gevolg training voor bij mij in eigen producten ook toe. En alla de konina pe go lasi. Nanga alasi voor een lobby missie is Sarafina. Even abia bunga meteen goede. En nogmaals kakiti me winsi alla de familie. En kakiti na lobby sisafing inarla. Die aangeven daar Londo. Vanuit jou zo, me senja kakiti jahi familie. Sarah was een van mijn top collega. Sang altijd bij je, me angala sani die me baby van nodu. Ik heb leuke tijden met kisi anga misinape. En nogmaals, kakiti, me winsi alla den familie. En ook toe Anatobi Samayu Mati Kompe Tegodo Alata Sama Gilasi Wang Lobi Wang Fien Kakiti Ainden Dugu de ya Soko Kai Gadu Nekalanga na Giwi en dan Augo Anafezi Nataze Alla Sama Dijana Suabulu Alla de sama di de anga soa bolu me winsi den ka kiti ook toe me den bete konton na Gandhi sama di de bede kon helemaal kerngezond terug en dat die bete kon kerngezond dan sowieso je ton asama di bede met je alla sama waka helemaal compleet dat ik gadu tampo giu. Ik denk ook toe alobi ma voor mij niet mijn persoonlijke moeder, want dat is mijn nabimo, maar alobi ma voor mij, ik kies via dat ja siki, te ding longing, guarda tausu, dat die also en ik begrijp dat jij kiezen zefi. Ik wens er beterschap ook toe en te do alla tasama die de nangaswa bulu, we wensen beterschap toe.
Alla sama di abi wan PC tide of SID of Thai CD asama je bel over een paar minuten. Kom ik aba jou kom ik aba wins de sama ka kiti kom ik aba feliciteer en dan weet ik gomo fawe. En dan sowieso met ik je telefoon. Want als studio nummer naar 485871 dat die is dan vaste. Dus anai kengi. Maar ala de sama die abi iets te vieren tide, ala sama die fenomen boon tide, gefeliciteerd. En Chaipi Yali, Chaipi Koloku, ala de sama die toon mama voor het eerst, ala de sama die toon papa voor het eerst, ala de sama die toon mama Baka of papa Baga, gefeliciteerd. En dan zeker Augo, 100% Augo. Want zolang je me kan mooi Augo me jeta sama je taki voor altijd mijn baby papa kon die pamper die. Want dan nam mi etaki altijd. Sinds te mij king, mi kon fustan sani, mi kon sabi sani. Sinds te mij je de sama fu mi kutu en dan mij kon king vanaf apisten bij je aanpassing. Ja moet toe man en dan aanpassing ook toe voor mago wina tidemo, mi abim kwaka, mi abim kasaba, mi abim gong. Ala de poko de be singina tende. Nooit mi je sani bunko puna konde pio de aso. Zelf ja koers bij de 82 alla sama be kutu taki sanya bunkopu. Non ma koers de 23, 21, 20. Something like that. Sanya bunkopu. Een paar jaren terug. Sanya be bunkopu. Sani nai bunkopu nooit chenya konde judea zo. Na mooi chumu meke. Zolang je meke mooi dan 100% augo. En mi de zeker dat ik wan los maar dat ik ja Feraldo maar mino de ibala fer mino de insang ayu want een paar jaren terug gaan samen bij me bunkopu maar piki mi atu kouta kia tu die alija bij de mo bunkopu ibe ta kia bunkopu ik denk het niet sinds de mij kiesanya bunkopu ja soite sani bunkopu of abe bunkopu. Maar alla sama be kutu zelf ja olibe de 5 SRD be kutu takia di kintaki anga bala fer. Iwan Sapsaip sana SVB voor SD. Oké, abo. Ja. En dan tegen me dat je wanneer sani voor SVB. Kom ik taking zo mi try mi suku wanneer is de man be abiwan soort actie naar SVB daarbij mi de bedruk en daarvan voorziet dat hij. Maar goed, dadelijk meer dat ik wat voor SVB. Nou maar ook de guy go bakatapatoli. Chaigo aba abunkopu anga di fakonde. Então, mianga mi opa gitoli so you, me gitoli anga gansa mato. En dan de gimitoli fatendi de be bai sani fu afu sensi awoyo. De be bai nyanyang te igwa nga wa sensi efende 2 of die portie weet ik veel om een portie de be efende. Ma afu sensi san be serie. Halve cent, hele cent, 1 cent, noem maar op. Ma halve cent sani be efende bai awoyo. Attende se fi mi opa taki sanya be bunko po attende wan fi be mu woko fudo wan fi efficiëntie en 5 cent dan moet je al daar ik gua baka tongo dan nafa pekabai mushitaki sanya be bunko pu wisina tenanda ikanta igini taki yami opa be gwanga wankolo woyo da chagwanga wankolo woyo da desani jaidai konga no ma show de wawan dana disi dana dati ma aksi opa otanga be muwo ko fufende a wankolo na ape aksi opa otanga be muwo ko fufenja wankolo na ape misabi pe mi opa taigi mitaki ajalia so wan pesi. Mi be buying 1800 gulden. Wandunsu anga aichondo kolu. 1800.
I moest no yabi 1800 SRD na money de mi opa beta egi mi takia be bai so wan jalia so wan pezi fating na pe en daar zijn 1800 SRD of 1800 gulden na pe I moest no een keer 180.000 SRD. Als ik het grof of anders moet berekenen, is naar dat in. Dus, luku minaitaki sama mukutu, minaitaki ya mukutu, bika mi kutu tu, so you tem gwa nya wenki mi au koli mi fam de ya tem ye go bai sani mi luku sandi mi abi fanoudu, sandi mi na abi fanoudu mi ai luku wan yete, mi bigi luku en altijd mi bai sani ya wenki so. Mi zabu wan piste mi be woko awanta pesi bedu mi piki woko dai be kisite December wan tu moy cadeau bon isabi en dat tem je gwaenya wenki anga mi cadeau bon kan de mi fende wan 300 golu of wan 400 golu of wan 200 golu cadeau bon mi janga mi calculator am ya naiteli tem je gwaenya wenki ya so mi teli fu mi teke wan be ki sardine bigin teli e fu mi teke disi mi teli famudo amoni fa bondi mi fende en tem je como to also no tu tem je gwaenya wenki e fu mi sataki mi go do grote inkopen mi begin teli ala sandi mi fe faisim teke sani o asan ya fe fi kolu mpochen gwaenya mankim na kenape nee, de me kia defano du takite como to als go do inkopen. I muski via la sani ko chapan pela sandi ya bi fano do want geloof me bunko pusanya de. Atendi we Libya so na atendi we Libya so ma kin futakia kin fu libi. Mi famia takia so mina itaki fu kibira khereye. Mina itaki fu kibi disi want dati jo begin bali takia spreekbuis van regering. Anai go aba spreekbuis van regering. No na regering santo ki Brunswijk jabe de sorry abe de president Bouters adin ibe kutu tuto ya be kutu no piki mi via be kutu tuto wanta fanafa tena pe nyo begin by sani pe we by sani fanaf a kursu 20 SRD taki fu Libya kin fu Libi en geloof me if je naibi bimi want mi de zeker want de biji man mi sans doa osoi argisan meke gebruik fu fade kayeng na anto do tom 5 kolu en vanaf na pekaba en mi opa gitoli en mi opa tayen vanaf di den amoni bigila si warda vanaf pe I begin kisi de monyanga den anto.com ne de anto.com ne tapu I begin kisi Anthony Nesta moni tapu I begin kisi wan losana ma moni tapu wan disi da sana ma se efisa kwa moni tapu ma ten fa moni anga misi aksi de gansa ma fifa ten jamoni bede anga misi ne tapu sana waarde jamoni bia tenape en accident on efa be makkelijk voor vendia money of accident on tanga de be wo ko voor vendia money asani dide kai money voor kwayana ana wa makkelijk sanya na shuti sanya na confuso so imu wo ko fien imu naki fien imu shweti fien ina isi donda money kwayu ma o men fude sama mi yeta ma imu go luku taki mi be yes ko tu kia itaki imu luku de man di abi de beste advies na de man di no siko fasani asama di no siko fasani ne sabia sani mo asama di siko fien da mina itaki anafuye mina itaki musiko fien special ma me go luku a reaksi fasama asama siko fasani dai wani for you di siko fasani you di esha problem fasani bika fam de ya mi na siko tu mi mango taki mi odo siko tu woko mi mango tai ja siko tu taki siko tu na idwe woko bu
Asiko tu siko via te kele li via duensani. Miana suda ti miama holi wakti gi krens. Miana diwana miama ngopiti sama dosopo fuluke fi chai taku tabaka. Efu miana narko miama ngwa hafon fugo fa defene taku tabaka ini kon ligi container beshazo. Miana diwana miana narko miama ngokoti container opo fugo luke fu taku tabaka jaini. Mia siko fien. Mia sabisa ni fien inoman duen. En isabi asani dia du. Iya mantaki sani fien. Luko mi kisi wan privé telefoon ya en a telefoon ya mi abifu teken. Maar nummer dat is mij bel me dappen me man neem op van me de live van Facebook en de maar live van Facebook en volg me ook toe. Kom je bellen maar even snel. Want maar ben doen een belangrijk boodschap ook Jimmy. Dus je me laat me de live van je uitzending je bel me. Oké, en ik doe ook volgens afspraak. Oké, abu. Oké, dat wordt akika wel. Oké, mooi. Dan asanje lolo abala ya zo. Ben je pimia woko. En hij tegen me dat je wel woko volgens afspraak. Dus dat is boom. Maar je sabi dat começa maar sabi maar verhaal sana ook nee. Wij doen valis ook maar privé gelegenheden ja maar ik bekend in je uitzending ook toe. Maar me kom bakata patoli pio bede fu na faisa kon a monichaigo aba a misi di bede na monitapu. Geloof me, mij die tante omu kut mi de zeker taki de bijima of mi wama ike do it efi no besa bia monyanga misi aksi wa moga sama fi mekia taigi Tyson mi de zeker Tyson musu yere of a waka of a uroko anga moni dati Tyson kan gitori fa betrangaf kwa de moni mina itakia ten ya swatanga ala ten natanga ten ala ten abientanga ne fasi ne de meke de mantaki mu woko fi solugu gi pensioen angai AOV en da 100% augo maar ik wang lang want a zekere heer bel me if me abe bunga ger at stensam yere ger Tyson if ano Tyson na af de drama di takatoli fu SVB is de mi ye de man go bakana SVB de man holiday de piki staking is happy and I holiday piki staking Luku daarnet me kom baka me werk af me be Luku auto me be pipo san ya even en dan me shide man se no melden kon kimi aso tak firaldo bala ferie taki aba atoli fu die de man fende taku tabaka na haven en na a show set ni nieuwe haven complex pe de man fenya taku tabaka en dan de man sene kon kimi aso taki school tu kisi no tubala of tumang skoutu kisi tu sama hechaigo aba ataku tabaka di defende na nieuwe haven en dati pasa a SID tija onde komi de giluku komi luku bakae wanda so yo ye boya tija di de woko amie boya tija di de woko 4 augustus maar goed go aba ataku tabaka di desko to go tuka of the narco go tuka of douane recherche go tuka nange a 2 augustus ai ni
die bet na den chaigo aba de grendel den soto samutapa container dan skoutu go tuka douane recherche go tuka nga taku tabaka en skoutu kisi fikash K en a fikash B dus beide zijn fikash. Dat zijn de namen initialen VK, VB. Skoutu kisi den tuyaso of skoutu holi den tuyaso fu fini fuyemo chaigo aba a droga toli di defende ai ni den insi di dena do fu de insi di dena do fu a container. Dus dai sabi dati dai dati nogmaals atoli fu SVB mais je mi collega kwam een gambo kwam mi tapu ya zo ipo den sama fu RGD do ya ani Kentucky de sama fu RGD ja de kom ani Kentucky yes oké itaigi de mi kon zo direct en ik mo een minuut yes en dan mi dai guade ise fiye dati mi collega kwam ya no gam buku bella fuyo mi wan dai wan poco even voor mi go even naar den de sama voor RGD en mi do baga want mi tayi takuba last one piki inbreak aini want mi ben go even snel wan taki atase en we gaan langer kota katolifu SVB I go aba apisief SVB SDMie aba a kutu na kutu mamie aba a staking sang een beetje SVB mi akisha okasigo en umeke moiti fu be kantaki anga of the man sajenya lead fu na hisaniaso maar anolog mi fu be kan kwaini contact anga abala nape en dan dati mi kantaki a lug mi fu be kan kon aini contact anga abala nape fu S of nabala di jayni a staking of die bede aina staking of die do a staking of die bede weet ik veel maar a lukt me voor kon aan of de bala die bede aina actiegroep voor SVB tide dan de bala voor me ja zo na zo zie pour boto go richting de bala voor brandweer et puis over stand aki wan piki jugu de naikaba stand se evite aigo aba bepaalde ontwikkeling onder a bond voor brandweer en Dirk Emmanuel samen nanga kudemusu de man go tapa strati en die de mango tapa stati de mango te capturing informatie de mango film sani de mango doep interview de mango takyanga de man fo fini de fu ya ding fasi don anga a brandweer bon sana na mening verschil sana Apollo Belema die de na brandweer bond en die de man takyanga de man nee de man tay mi taki fer bala fer adisi no mag mi zijn ki taki de sama muye de mosabi want mo lati jokishen uitgebreid ook to aini gongo saboto dus mio giwa pisi en dan sowieso yoye en fustan sang e pasana se fu brandweer kogo ye of kogo aligi na chateau interview die Dirk Emmanuel be abi nanga de bala fu brandweerbond. Agers lekay go bong mar mikarte gitak anego sana probleem met anego. Oké, eerste instantie mo begin omdat misref emek deel uit voor wat organisatie sang
din a samenleving. If a samenleving dan nou toe na brandweer reikong. Dus voor uno kan doen ook na fasi. Im sabi tak uno schrijft abi beschermende middelen van nodig. Uno schrijft musabi bepaalde zaken sang emek ook moro makkelijk. En if a geerslik a regering nanga a leiding voor brandweer. Neem ik ook op de sandati. Dat wabif meka samenleving sabi seipsa. Want hij geerslik a san de vallig boena brandweer. Maar no deso. Dus dat na eigenlijk de moro belangrijk zijn. Maar daarnaast heb tak UBD bezig dengan minister lekbond. Maar omdat we dispute in het bestuur dengan voorzitter voor brandweerbond. Waarbij IT bestuursleden ten apwansi dengan 3 bestuursleden trasi. Maar agerselijk de manier arki de IT bestuursleden moro. Terwijl uno de in een meerderheid. Kurutu zou hoort idee, bij de moro voor trekken aandacht voor de samenleving, met de kaap begrip. If sanosa dat de masabi voor zijde sanepsa. Voor trekken aandacht voor de regering, omdat agerselijk de manier of de nation moro. En uno manga systeem dat die. In berekent dat we shisan seipsay najari pe aleiden ng voorzitter. De bezig regels aan gima onderling. Isa ba sa mati-mati ng adewan dat bevordering. O may man de sa bevorder o lang a. Abe de een probleem futa kabra de san dat in ang leiding. Dat is no mag dat maar onderling wel de may sit tramakong. Dus de soort san dat die hinder. Daarnaast yabitak korupsierefi de maraka gedemotiveerd. Omdat agerselijk de manier shitak sane gebeur. Agerselijk de meisje eigenlijk ik kan kawer ko dai kan de want adequate veiligheid no demoro. Adequate veiligheid no demoro. Luka COVID-19 pandemie sande. Maar agerselijk alleen is pas zo erg. In mijn ploeg bijvoorbeeld, ube abi 3 maanden besmet. En if abde so taka herploeg moest go in quarantaine, dat moest sa, want inokaro kogodoro, dai mek moro masiki alas mamet de samang de tegen asiki dat. Want je hebt tramasa swaki, mau dede, sowieso mau dede, maar voorkomen is beter dan genezen. Dus van hieruit, wan a samenleving begrijpt dat if sanop sa brandweer, anep saf soso. Wakti langa, usdon luku langa, mano ayuru doro tak efuno dunoti. Wo dede. Maar onschilek nawa verkiezing okong pe ja nanga atra groep sa emoro kisiepi eerder. Loko, a negociëer om verkiezing. Wan ALV moest horen. De leden actiedispensatie. Met een beroep op vicepresident, want volgens de wet en de voorzitter voor clustercommissie, sa ego abra dispensatie voor vergaderingen naar de sandati. We doen een beroep dat a dispensatie dat a oplossing kan komen in het bestuur heel snel. Want tapa ALVDC, de leden ontdekken besluit. En de besluit kan dit of de maita wana voorzitter of unowaning. Maar belangrijk want voorzitter besluit oteki. Dus van hieruit met dua beroep bakat op vicepresident. Meka GSI, want de leden nog maar wakti moro. U schrijf gomiteng, dus meka reageer, meka sen schrijven contact a groenlicht. Meneer Seedorf erken lik rechtmatige voorzitter ete? Jawel, uno ook toe erkennen maar lik rechtmatige voorzitter. En tegendeel, u bet wakte, want abo komitunu, u de tapa secretariat, we wakti. Laatste moment we ere tak de neko moro. Dus ajes le kap chimbo utrong. Ane dus ano deso wa bestuursleden. Dat if de in minderheid. Je sabi sa statuten etaki. Besluiten worden genomen door de meerderheid van het bestuur of door de meerderheid van
de ALV. ALV na hoogste orgaan binnen een brandweerorganisatie. Brandweerbond. Dus, voorzitter, noem denk dat een geweldig man. Am respect ALV, am respect de leden. Dat ding. Maar afverdelen die sinechari pratikong in abontu. Loko, in a bestuur apparatide. Maar, tapajari, de leden bet do, basa de bem do. Usa bete tok, 2019 samsa. De kelba bifkong. De sama. Kan dat de dat die amabo leggen in functie gelijk neer. Want de leden no banga systeem. If je dan fromo. Tekelo teki. En mi no manga fromo. Vooral monitori. Pe misref de verantwoordelijk dat mim lukutak in een fromanga moni. Want dat na hersan dat meka pratikong. Amano mango na moni moro da. Amano adil morangau. Want amai denka moni na feng. Denk je dat moest motone de meka wa osogo rustig jaren. Soort oplossingen verwacht je nou voor de regering? Eerste oplossing samishi. Nataka VPG. Toestemming voor dispensatie voor AALV kan horen. De AALV die horen, dat hier oplossing dele drapen. Want dat je op een bestuur, sakrakti. Want nu je abitak, Zeedorf en Harwanse, uno en Harwanse. Maar ta ALV kon, even ALV taki uwan Zeedorf, dan mi leki bestuurslid otaki oké. Mi arki, mi respect uno, dus daarom mi oleg mi functie ter beschikking. Dat mek trasmago. Maar, even ALV jajeng. Dam sabi. Am respecti dat toe. Lek vader tjankong, asodo jajeng. Maar goed. Hoe de baga en je apisi voor brandweerbond en je fasanje lolo nape. Eva abagataki aigo man ego want amase fi jaini. Maar maso you mino sabi kan de nou afe en be mu kona ape okto. Mi zei vind ik abafusta bond nono aini sanan. Want tadia ook toe ben je ook toe aba bond voor een vernieuwingsbeweging of iets van nieuw ook toe naar de leerkrachten. Sorry. Ben je ook toe aba een nieuw of weet ik veel. Anyway, de nieuw zeg of de andersdenkenden leerkrachten die wanneer te kepezi te aigo aba BVL nanga als en ook toe je ook toe een platform BD of een platform D voor de schoolhoofden in het binnenland. Dus meer dat je wansani no ik even jugu de na brandweerbond kan de mamu sidon takanga de CV Fustan de CV zo to say aigo sande mudu en zodanig dat hij de man komt tot one denki, one libi, één manier van aanpak. En dan zeker amusu lolo, amusu go. Want if we libi zo, onai kaba fustan zo to say we go, geloof me, dan een probleem voor de woken, maar ook toen hij los op. En voor nou, voor deze man die moet los een probleem op voor de woken, maar normaal los op daarna voor de woken maar los op. En nou go toch 485-871, dat is een studio nummer. Je mag vrij inbellen. Ik zeg eigenlijk aba give je mening aba bepaalde sani epasa in je konde. Dus 485-871, dat is een studio nummer. En mi dit kan op pisting voor half 3 tide, want mi habita verplichtingen ja zo ook toe voet doen. Vade. Maar je dat hij voor brandweerbond en eenmaal met dat je aba de bonden, dan moet ik Atompai alsnog feliciteren. Die man is van VNB. Men feliciteren maar alsnog ede. Want dan man toen voorzitter of amam tekja voorzitterschap over voor Gentle. Na Gentle of Hellings? Hellings of Gentle? Anyway, Hellings me denk je am de. En amam tekja voorzitterschap over. En Abian Bong Gentle toen voorzitter voor
na sportorganisatie voor de scouten sani. En dat is ook meteen goed, ja, sabia neem maar iets van sport. Als sportgedeelte voor de scouten, dan na gentle teke abana pe voor meester atompai. Maar de man fan, de man players aan konieren. Dus Hellings kan je gomorgi voorzitterschap nergens. Gentle gogi als sportgedeelte. Pe atompai bedek balek voorzitter. En dan Hellings die itaki nee na een termijn na mo awanisi don na politiebond en ja komt op bond politiebond ja abagwa sportbond voor de scout toe. Hey, nee man, dat zijn andersdenkende. En de man Edouard aan. En tussen de precies 5 minuten voor zich toe you. En die nam in die idee uitzenden nog steeds Taki nanga bala ver. En we geven alle de laatste informatie die abi van nodig letiaso na associé Airiki Taki. Dus stay tuned. Wabi chaipi mo giete. Kom in luku samami abina leniaso. Kintaki ang bala fair. Niks meer gehoord over. Kom. Voel. Ino jij next more of Adrine? Ja, niet meer voor. Pon? Ja. Ja, dus dat moet ik proberen met contact in aan de mensen bego ook toe na actie. Als we voor actie, we nog kiezen occasie in contact met een of de man. En dat van SVB, minoyeren noti echt exact ete van asnapo na din gore. Ja, dan moet je kijken, misschien op de Facebook kan je misschien die vinden. Ja, ik kan lukken naar Facebook, maar Facebook is niet een betrouwbare bron, toch? Gewoon de volksleider alsjeblieft. Ja, sowieso, zolang we informatie komt over SVB, dan gaan die gewoon sowieso weer met een bekendje. Dat was wel goed. Als we het dat is sterk, positief ben particulier. Tu precisa de verdade. Isso foi o depois de que vamos ver a comunidade de dentro. Da enviação vamos people because temptation, vamos people because temptation posi. Ja, ik kan het niet maar ik weet dat ja die ben die worden particulier. Ja. Dus ik kan die atori van vrouw na moni na missie tapen. Ja, dan binnen toch. Ja. Dat is sterker dan toch. Oké, maar amoni dat bij komt makkelijk in die anu lek van mensen maar etak aten fossi bij moro makkelijk. Ja, en dan als ik met de guru dat dit voor guruan. En als ik voor de extra die na bakkie de afro dat bakkie de ede. Maar juist money. Ja, dit is wat ik mooi wat ik heb de voor bewaarde. Maar die guru. Ja, en dat is de dingen best wel gewoon school niet. Die gewoon school niet best wel. Die kunnen we laten zien. Best wel gewoon school voor zich. Ja. Oké. Abo dat je dat vi bijwa. Ja, abo oké ja. Oké, thank you. En zo je dat die is want sma sang de mooi tap leeftijd moromi. Taigi kaba en agpg te aigo aba a pistoli fu na monitori. De boy of me etek waka en te met de boy of me etek waka dan heb je over Emile Kudemusu samen met Dirk Samuel. De man begon op de stoep tide. En die begon op de stoep. De meeting aan een minister.
Dus je was maar in ja, zo komen. Goedendag, hartelijk gefeliciteerd met een nieuwe minister GBB. Ook zijn vrijdag. Wat zei je bedoelen? Ook zijn vrijdag. Maar goed. Oh, verjaardag aan de. Ja, maar goed. Kom ik naar tawa, de fosse mi jobo go naar tawa. Wat is wij boei, ja, maar de wanneer mi abba kom te van go naar tawa. 485871. Nogmaals dat die naar studio-nummer iemand welkom. Voor je mening, voor dat je abba bepaalde onderwerpen zijn die zij want dat je erover mag ook. Maar ko abba go naar pisifu, a ministerie voor justitie en politie. De bala voor mi go taki. Piki so nanga a ministeriaal zo en de actie bepaalde sani. De takje bepaalde over bepaalde sani. Stel je aan te vragen te eigen aba de meldpunten, te eigen aba kindermishandeling, te eigen aba bepaalde sani pe is sama biye pe fanodu na school to pas do wa isa koko of ta pesi ja district pesa go koko voor de je pia sani. Dus Aladdin Dati Jaini, dus Skogo Aliki is sang Derek Emmanuel en dan minister Amoxi. Takitide op de stoep. Ja toch? Natapa stoepu voor VP-kabinet. Dus er is inderdaad aangifte gedaan van diefstal van wapens bij de ex-president. Het is eigenlijk een embargo case. Dat wil zeggen dat ik niet vrijelijk informatie kan prijsgeven daarover. Er is een onderzoeksunit samengesteld door het Openbaar Ministerie. En ook is er een communicatieunit bij het Openbaar Ministerie. U hebt gezien de afgelopen dagen dat het OM een lijst heeft vrijgegeven met wapens, bepaalde wapens die daar staan vermeld en zo. Er is ook ondersteuning gevraagd van Interpol om klaarheid te brengen in deze zaak. Ik kan niet specifiek aangeven de resultaten tot nu toe, maar wat ik kan aangeven is dat we met man en macht werken aan de oplossing, omdat we ook begrijpen van wapens nokalasi. Dat smaak op de wapens de, suma bijding, PDD en dergelijke, toch? Dus en solutie imsi bepaalde sani EPSA kan de binnenland beroepen de dat dens mij accidentschrift aftagion sa EPSA ja, zijn we veilig, is Suriname veilig? Wat dat betreft, mi kan taki, school justitie, het doet alle moeite, taki a veiligheid in akondre de bescherm, de gegarandeerd. Daarom ook toe, want toe deed terug, ik denk naar Monde, ik vergader naar een procureur-generaal, naar een korpschef, vergader, utak bepaalde sani. A vraag zij stel me ja zo ook toe, dat ook toe kon ter sprake, voetak, over het onderzoek, over het resultaat, voor het onderzoek, soort richting ade. En nelk van taki, we doen alle moeite, voor kan garanderen, stranan taki a veiligheid, die gegarandeerd. Is het zo dus dat er garantie geboden kan worden, dus dat die wapens niet beland zijn bij criminele organisaties? Kijk, het is moeilijk om dat precies aan te geven. Het onderzoek moet uitwijzen dat dat niet is gebeurd. Toch? We hebben bepaalde informatie wel, in welke richting er zijn ook verdachten aangehouden reeds in die zaak. Maar nelk van taki, we doen alle moeite voor het kring kon in het ordissie. Minister, in one of de verschillende districten wie abi meldpunten. Fa je denk je kagi bekendheid naar de meldpunten die in de districten? Meldpunten, je bedoelt dat je voor kinderen, mishandeling en dergelijke. Oké, dat nou een heel apart beleid baka. Omdat Sawan doet op het ministerie, eigenlijk na decentralisatie Owan doet. Dus meldpunten de in Apura, meldpunt de in Koroni en wapwa meldpunt ook naar Latour. Dus Sawan doet, nelk van tegen naar decentralisatie. Dus bepaalde diensten de naar justitie, zijn Owan decentraliseren. Bijvoorbeeld rechtshulp. Dat want taki, if bijvoorbeeld een smaak kan de minder draagkrachtige zo. Amus veel advocaat kan de wan smaak roto, op een advocaat van Udo.
da justitie wan taki densma disi umusman kan ondersteunen. En daarom no i ap indikeri en fotoja u ap kantoro. So wan do taki in ala district, ala 10 district fusranang so een kantoro moest de. En torif de meldpunt eigenlijk de vadon onder bureau familierechtelijke zaken. Ook te drapen wan soort wan reorganisatie de gaande tapu bufas tak ook toe in alle districten bufas op een dependance. Zodat die if wan ma op een probleem if wan gezin op een probleem taki bufas de in het district dati. En ook toe afvoorlichting na guidensma taki if is donang een probleem if is op een procedure en ko taki tewe taki furekte ano alas masap sa directe ano alas masap sana den procedures sa moet follow. Dus na bedoeling taki wie otja den kantoro dis gona densma. En mi kategi taki a eerste kantoro sa opo ina verband disi na mungo. No ook ba ude bezig tref voorbereidingen voor opo zo'n kantoro drape. Tewe luku na ministerie voor je ziet dat we shitaki a ministerie e taki nomo abra criminaliteit. Wat beleid de guide jongeren in de verschillende buurten? Ja, sowieso beleid de na mijn ministerie, mijn afdeling, PWK, BVK, beleid voor vrouw- en kinderbeleid. En daarbij dat je shitaki bepaalde projecten zou doen samen met UNICEF, die jongeren. Voor make jongeren weerbaar tegen criminaliteit. Maar dat is ano ala. Oan ook te taki jongeren moest op de rechten. Bijvoorbeeld in een verband disi, oan op een kinderombudsman, dat oan taki een instantie, sang ego ebowak de rechten voor chinengre. Omdat we shitaki nanga a jeugd voor uitdagingen de. We tak bijvoorbeeld tak jong kinderen de jongwang naar de toekomst voor Tamara. En dat in een verband disi, het beleid moet de zodanig tak jong, we maken den weerbaar tegen criminaliteit. Vanuit justitie, we doen contact voor preventief, we doen repressief ook toe, maar eigenlijk we doen consult voor tapadati. We op een kader, we kan zetten alasani jongeren, zodat de nog belandt in criminaliteit. We kan gebruiken ook toe jeugdpolitie voor die afvoorlichting voor voorkomstig jongeren en belanden in criminaliteit. Maar daarnaast ook in samenwerking met sociale zaken. We doen walo tratrasani, zoals we noemen voor voorkom dat jongeren ego dus straf beland in criminaliteit. Ik denk dat ik Dank u. Zo je dat hij voor de minister in Sevi. Die tegen about de meldpunten, IEP de meldpunten. En ook toen in visie, ataki ook toen taki aba pisitoli pe aigo aba de wapen salasina ex-president Osu. En a minister taki chaigo aba apiside dan en minister inomangogi tumisi fu informatie of inomangi informatie fingi kwado aba apiside want apiside galanti abi fu holi bepaalde sani kibi want abi fu holi kibi want daigo aba veiligheidsauto aina konde chaigo aba de pisitolide dus dan you eke alikiman dai sabi dati ook toe dus holi sevi is famim take a telefoon ja dat ik me bifu tegen bel me even privé ja zo alla de ja zo jij show ai libi we hebben go echt even buiten uitzending wat dat betreft. Dat was even een dringende privé-telefoon die me bij man chap af of weiger. Maar goed, ik denk dat gewoon een langheid, want ode intussen precies 11 minuten passa to you
Aina Kintaki. En met aantaking, als studio-nummer is nog steeds 485871. Even ja, een vraag of wat aan die, wat actie was aan die, want tagi erover, iemand belkom. En sowieso, hoe de ja zo fugi, alle dingen. Informatie of piki of tagi tap sang diwi abi voor piki of tap sang diwi sa piki. Mijn feliciteer ook de mijn lieve mevrouw Dinauta Forswijk die voor jullie dit ataping en Gambigi jullie dit en atapu een Gambigi godung jullie dit. En we feliciteren wie voor associé. En is het bij de MBGD, ten met MBGD, na echt MBGD, is de beëdiging tot de minister van GBB. En atteking en die beëdiging na direct ATKPC. En ATKPC goluku ook to van ministerie de Chabesu. En amisiazo. Mijn felicitering un po lang want te weet dat je about politiek dan nou een commissie die go. Abigin eerst een jeugdparlementariër. En bijna een jeugdparlementariër was ze nog shy. Abe shen kibi. Bijna ja bij je sanifing daarna toch parlementariër. En adwen gevaarlijk boom neemt dat je in die tijden. En a termijn ja zo. A termijn voor 2020, 2025. Waar je echt een jaar afgelopen tijden. Want heb je de auto aan neemt dat je verplicht verlof. Oké, ja, verplicht verlof. Heb je de auto in je programma ja zo. Ja, geef aan dat je heb je de echt naar verplicht verlof bijna. Ja, bij je steen. Want heb je een jonge baby. Maar no, a baby de komt bij ba. En amato minister en awoko lolo. En tiremi bij po bij belling ook toe. Maar a minister heb je zo druk. Taki mi abemang kiezen naar lijn. Mi bij belling voor felicitering. Maar mi abemang kiezen ook toe naar lijn. Want mi bij want taking chiso. Abra bepaalde sani, fout pakauwroko aan, fout doe bepaalde sani. Maar daarnaast ook toe, mi bij bel ook toe naar D7 Broko Pondo. En mi bij fika boskopu ja bakatake, mi bij bellen terug. En mi heb een reactie. Dus laat me toch even weer bellen. Kom ik bel even naar D7 Broko Pondo. Ja, we kan je alsnog weer kan ik maar live naar een lijn. Dus habi, hallo DC. Na bala fair associé. Ijay nu een meeting aan het traditioneel gezag voor 3 pada. 3 kwartier. Dat programma kan wel deze juist. Mijn actie vigi, mijn 5 tot 6 minuten vigi. Ja, maar dan minafo sakan we toch deze. Want even mi sakan dat je tak ik hem sakan dat je man kisi mo na telefoon. Nee, we nou sak. Ai ni ki taki de live. Oké, kom je zeker a historie kom je poti live direct. Deze je mi. Oké, en mi abia deze live. Ishi, mi ta hier sama taki mi bel even. Ja, deze de live en je uitzending, daar net bij de buiten uitzending. Maar no de live, ik kan wel de Samaudi.
Iya, Balak Geraldo, me pali odi aini a studio na pe en me pali tu ala de sama de ali kita pa moment ya, me pali de man lobby odi vanuit Brokopondo. Oké, deze vanuit Brokopondo direct met de deur in huis vallen. Want today terug, begin van Amundi Pasanada, mi be gwa Brokopondo en mi be shitaki wata kasi aba wampisi van pasi daigo aba ongeveer kilometer 20. Hou me ten goede, het is ja, kilometer 20 of 22. Pewata kasi aba pasi. Deze geval na spelen voor het eigen district. Nou, voor Kakaji King, we zeggen dat bijna alle dingen die op passie of bijna alle wiki. En dat is een probleem. Samen kiezen klas te veel voeren. Vanuit de gemeenschap voor Brokopondo, zowel ook vanuit bezoekers, vanuit Panama-Tibo. En ik kan daar niet dat je de berichten bezinnen naar bijvoorbeeld de autoriteit, namelijk OW. Maar apisi blok na te, denk je in de buurt van 40 maar 41, om dat ten goede, na te awata eka shaba apasi. En apena para, ja, en apena mi collega voor para, etaki over apis. De minang je ook over een probleem, maar saya pas di nigo onderzoek luku, na taki apisi voor apasi na te, wang pokoro pasana te, ja, en in een assorteringsproject voor apasi, voor bakapasi, die mag beleggen pasangan latri dan akokomo futapu, ya. En isabi na hiti mat sonan ya alini kay ma alini kay sobi ma alini kwawi ayalia kay mo bigi wardor awata ko mo bigi en awata na di pesi fu pasa en de kokoro ondes de kokoro mo vervang of de mo grawa. Soort gelijk probleem ook te doen in voor posido Brokobaka. Ja, je kon afobaka dus maar kon afobaka sabi vanuit Panamaribo links posido Brokobaka. Ja, je ziet wat dat de ook een asem probleem, asem kokoro taputu. Ja, en ik denk je aan ministerie voor jullie op de hoogte, want is de niet staat dat de wege autoriteit voor die borden kaba, de voor die aanwijzing kaba, dat die de wat die zei passen de man vermindert aan snelheidsvoeding. En taki de aanwijzing op taki de langzaam. Dus ik denk dat je aan de bord voor lanti en lanti is heel serieus. Dat je wat hij abra apasi, maar het is een overmachtssituatie. Oké, na deze ook toe, om je weet dat geval na ongeveer A7 omgeven na P, maar ik dat je voor een collega para dus met Bel Marlene Joden, want we Santi Peti de ergens na P ook toe P, de daf terug zijn komen toe in Santi Peti of na tapa terrein van Santi Peti, a Santi of a modder sa de jij kon tapa passie, heel zodanig dat je geeft drempel en via de erop voorbereid, kan zorgen ook toe die verkeersgevallen, want if je taki de ala de tapa passie deze, dan denk je sabi ongeveer per meer taki te passa PDK a soort EBS station sa de ergens daar, want er is mijn lashaning even, maar voorzien door Bouterse highway of te passa ergens daar. Bala Geraldo fai taki de so ade tu. Isa sana a probleem sabi abi in the district. Asani kuna de ondernemer sina district asani egiri wa Wild West. Asani egiri wa free for all. Alama ekong edu sa de wani en linking yung DC dan soms je go onderzoek bepalen sama da je kostotu wanda samsa als je het hebt aangekaart dan kan taki ondernemer na pe abi contact mo hey taki wisi sai wan taki zevi iloman adu fi no oefen invloed uit. Ja? En a district Brokopondo zowel delen van para ik kan tegen dat je de mij buiten districten dat uit. Ja? En aan voor Kideyari, aan voor ja, SB, aan sa city omiyari afesi. Ja? Je ziet dat de mij purno mooi en je ziet no se apasi oming concessies. Die kunnen man pu bansan en se faye taki. Miserie asane vorm van gevaargi. Ablober sai konta apasi en de man ap machines en tak ook to de man ne por kofen fu e crime apasi kota ala day of ala tuwiki bukaba ala balaba pur tapa apasi. Ja, kala ka vorm gevaar. Je begrijpt? Maar de ondernemers die zitten, je want spoor er ook toe, kom je niet aan toe om ze te woord te staan. Ja, maar soms doen vanuit Granlandi, Midrinki, ja, regels moet ja, vanuit de districten moet Granlandi, dat je ook kan leggen boetes op naar de ondernemers, ja. Vaak
genoeg sommen voor de ook toe in de bezig in een gebied. Nou, ik denk deze is een beetje zomaar de bezig in een gebied. Maar dat je de man zegt, activiteit voor de man in vorm van gevaar. Die de borgu naar de trouwweggebruikers, dan wel niet denk dat je ons met een punt vindt. En met een bespreekbaar dat je een verandering kan kwijt. Een vergunning intrekken of vergunning tikken voor de soort ondernemers, ja, zo. Normaal lukt via een commissariaat? Het kan lukken via een commissariaat, maar als er ordening moet zijn, dan is je een wettelijke basis dat die begrijpt. Want je hebt deze kan onderneming stappen, maar in de gedekt. Ja. En sommige voor de activiteit van een employee in de districten, afvergunningsuitgiftenbeleid wel. Maar de sancties, er gaan nog boven, fijn tree op je leg deze. Je kan tree op leg deze, ja, maar is niet wat een ondernemer na en maakt het na top aan dat. Dan eigenlijk actie die zij onderneemt heeft aan je kaming, ja. En zo gaat het in Suriname. Ja? Alle ondernemers moeten stabiel verantwoord toe. En omdat dat ding een free for all is, ja, meke de man handel zo. Zelfs als de man draagt bij in een fonds ook toe voor het district, dat is nou een vraagteken. Sommige van de bereid voor doen aan die gemeenschap bakken. En als je niet kan instaan voor je verantwoordelijkheid als ondernemer. Of als je niet terdege bewust bent van je burgers, dat je moet doen aan die gemeenschap of je kon de bakken, dat je gedrag je zo ja. Maar zeker kritisch bekeken, je en je man, je en die kaarten aan, je stelt zeer dat prijs, die kan dat je voor passie, wat die abba passie, aan ministerie en ook in Takukaba. Ten aanzien voor de ondernemer die het oorzaak in de buurt naar de drugs. Ik haal alle balaba contact passie. Dat ook toen denk ik, hij neemt verzorgingsgebied voor mijn collega. Ja, en ik denk dat hij zeer binnenkort ook toe actie onderneemt op dat. Oké, want ik want af video of ook to pe want ding ergens pe awatai aba passie want weg na wegverzachting maar want verzachting de C apasi. Ja, aberm helemaal. Usamishi is de, usamishi is daar of ik kan 30 centimeter maar voor asfalt. Oké, en ik kaarting aan naar OW? Ja, OW is op de hoogte. Maar ik denk dat we de beelden zien, want die zie de potborden is de mitref bij de ter plekke. Ja, die zie de potborden dat want dat die kon de inventariseren, alles. Misevi, een keer weggebruiken voor appjes dat je ook toe, een keer autoriteit, dat je die tieren van een pakket aan. Oké, deze, je zei maar 5 minuten, give me 1 minuut kom je hier naar PCV, want het ministerie van Sport, het ministerie van Regionale Ontwikkeling en Sport, naar directoraat Sport, bekom een district voor jou. Fa abosoek bede. Eigenlijk, ik heb dat naar Zware toe, de directeur bekwam Frida Samsa, ja, en heb je een formele kennismaking, komt dat je, heb je een formele kennismaking, en daar aansluitend ook te tekenen van samenwerkingsovereenkomst, van MOU, van wie oppakt als sportgebeuren eigenlijk op nog gezamenlijk aan in grote lijnen. Oké, maar in grote lijnen, hoe ben je kaba festival denk je voor doen of baka die adikito gwe ik kan je sama contacti fao pakken aan of we denk je zou wani eigenlijk boko pondo? Nou, a directeur taki sana bedoeling voor MOU, mina niet persoonlijk taki ook to sana bedoeling voor MOU, we wani voor die duurzame sportontwikkeling. Ja, usabi berkopondo ni kantaki ada district di abi talent en je kan denken aba top sporters en san abi ya san como to aina district of stadi gan sama na district damina fukali ne sama di sabi ya ma a district berkopondo na district di for top voetballers ja en ook to tapa moment ja we want atleet sai domineer. Ja, ze zijn ook bekend namen als Pomba, die kan op je nog voor Brokopondo. Ja, Pomba. De Pina, die maar ik doe ik vallen boeiend, ook een paar dames erbij. Ja, die ook toe probeert voor Chadin Pombaka. Ja, want die staat begeleiden nobel. En die staat begeleiden nobel.
Ja, en aan directeur tak over alle desandati. Dus tak alle vlak en ook toe andere takken van sport. Ja, wanneer we oefenen ook toe in het district, over desandati ook toe de sportfaciliteiten. We hebben 3 grote wooncentra's in Brokopondo. In die gaan wooncentra Sawabina. Centrum Brokopondo Brownsweg en Resort Klaaskreek. En hoe go aan directeur georiënteerd is, die persoonlijk naar de sportaccommodaties napen en atek mee sang akan doen voor kan je verbeter sport en voor ontwikkeld talent in het district. Oké, deze hoe je naar piscinape algemeen van ontwikkeling jij in Brokopondo? Nou, algemeen ontwikkeling in algemeen perspectief eigenlijk Brokopondo ik heb die taki er is heel veel in toen ik terug aan minister voor NHB doen een kick-off voor straatverlichting project Brokopondo sang die gesponsord door Roosbel Goldmines. Ook toen al dat project de EP opgang, ja, de voorbereidingen Dukaba, maar Afrika die uitvoering. Dus in Brokopondo en met moeite dat je ook kan gezamenlijk kan halen ontwikkeling in het district. Want if we allemaal in Brokopondo pot die ontwikkeling centraal, dan meer is het dat je nou een gezamenlijke verantwoordelijkheid voor wie allemaal dat je we moeten dat je ook kan worken of kan die den bakapiking voor het district. Oké, at pisitoli voor New Coffee Camp aan Roosevelt dat is zeker kaba? Nou, dat is nou een standaard, dus dat nou een slipende kwestie. Maar je vindt dat partijen en vinden naar Makandra, wanneer taki. Ja, ze blijven met elkaar praten. En ik denk dat naar de ondernemers voor Adorp New Coffee Camp ook toe, een bedrijf, op moment ja zo, ook toe boerrelatie en boercontact. En ook toe naar een gemeenschap ook toe, die hebben boercontact ook toe, op een moment ja zo. Oké, mooi. Mi want taki gantangi, maar na ta zei tegen me, jij nu aan kutu, aan het dreipada, ai pubo vrucht kaba. Ja, dus aan de dreipada dat nou een conflict, sabi onderling, isabi en als BC, wat ben basis staan na taki, ala rechtsgevorde burger, jullie papa van district, maar bo oppositie. En ik kan denk of je en ik denk dat je baka asdon die ziet alles sama opogwe na want tevreden gevoel. Trouwens dat nee na awoko voor ADC ook toe, je moest maar abigrip ja voor sacha oplossing ko een bepaalde conflicten sa edu ervoor een apisi wat sa yo editi. Oké, deze via amogan bigi sender, amogan bigi media in sanang, me giau kasi no fitaki anga yu district na laatste boskopo saya bigi ding of komitaki gisana mafunanku Brokopondo via amogan bigi sender, amogan bigi media fu buskonde. Nou, meneer Feraldo Gantangi FIFA okasi begini fukambari di sana odi me bali odi kuna regering president vice-president na ahira van ministers aladin de na leader wisi fu sotu partai me ba de bigi odi wan awo ko afranto to detective do na wa bigi franto anu maklek sani o to aladin koli hadisi me ba bigi odi misa fa awro ko etrana giding en aladin uitdaging sawi ini kita kupasi uktu me aksi gado uktu akrab inanga de insecte fasa yo fuka go awro komoro Brokopondo abos ko dini abiji Brokopondo nataki meke wile fu lobby wi sefi ya en dan mi denk take fu leli fu lobby wi na lobby ukabo at district op en uktu mi do een beroep dat ala de ondernemers ja lokaal ja zowel niet lokaal meke de man boko ina na ontwikkeling van pisiwata. Mekano de nomo taki de ma woko en sade woko na gide eji. Maar laten ze weer wat terug doen voor het district Brokopondo. Want Brokopondo, soms maar ik profiteer voor Brokopondo, maar die neem nek sabaka di Brokopondo. Na dati me bar odi na ala sama angalis spesial na sakafasi. Oké, deze gantangi en sowieso mim die zit direct aan eigen uitzending ook totdat je associëren landelijk hier Brokopondo je associeer. Dus een of ander bekendmaking van commissariaat of Brokopondo deponeren giwi. Oké, moet kala buntaki tegini en momeke yuna BIC abdele sa eure trek bezig na abdele informatiecentrum voor itaki yuna de ko contact. Gantangi via deze. Abu brada. Wat is het idee? Ik geef je mooi keer 5 minuten.
Oké, dat hij bij de na deze voor Broko Pondo. Mi actie 5 minuten, aman give me mooi keer 10. En dan vond ik me aan PC en ja, kisha informatie die bij Abi van Odo dan dat die missie. En jullie komen net erbij, kom die pikje no precies 1:30. Aini naki take uitzending letiaso en nog steeds balla ver de aso fugie ik famude. Let je van mij begin eerder kaba dat ik die mina holen teken die you omdat mi habita verplichtingen. Sorry. En dan Aido, a moment die pe mi abif balo diftide, mi denki 485871 kan de one of two telefoontje kan tekenen. Wat betreft die nota Forswijk, mi bewani daar interview giyu, maar mi ofika dat die giyi, me ke go lukuti de neti aini gongo saboto, wapisting voor 8:30. Dan Adja TV, meteen goed, het is 8:30, 9 uur. Dan de live TV, Fussi, na interview gedeelte voor Dinauta Forswijk, Bakadi de Poching, ik minister voor grondbeleid en bosbeheer, GBB, de kijk. Dus dan Isabidati. Verder nog, ik denk ik habitaat aan tap schema. Kom in Luku. Nee, er is voor een moment ja zo, mijn habido aan taas aan tap schema giyu. Dus me wisi wang shoot idee gomo fawe vanuit Astrio voor Associate Media en stay tuned want wabi mo giyu tama ja bina herhaling van programma ja zo een pisting voor Elufu na TV en wapisting voor wanyu dan bagili de als present voor do na kintaki baka. Tetama, nanga een nieuwe aflevering voor uw favoriete programma voor uw favoriete programma Kintaki. We hebben zien een shoot idee gemofawe en Holly sevi cool, Chai sevi na leti passi en Solgutaki i Holly nog steeds de COVID maatregelen intact. You sang de van plan voor gote spoiti duitori en you zei overweging ete duitori en alasama de tapping en fasi van awani packing aan. We hebben zien een shoot idee gemofawe. Tetama, na een nieuwe aflevering voor Kintaki. Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct here. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense.